Moeten we niet een trainer maken voor deze film, maar Imso en ik ergens wat grappen uithalen? Met Pim is er een klimaatverandering opgetreden. Klopt echt niets van, hoor. Pim push filmmaking to the limit. Ja! Ja, is knettergek. Vom ersten Tag an lief der Film und war dann unter den 10 erfolgreichsten Filmen des Jahres. Miljonair. Nou ja, we wisten nauwelijks hoe je het woord moest schrijven. Het ego van Pim staat natuurlijk geheel voorop. Misschien. Dat heeft zich ook een beetje tegen hem gekeerd. Zo van jou! Zij vertelde dat ik heb gezegd dat ik haar zou hebben gediscrimineerd. En dat, toen knapt het. Toen dacht ik, het is over. Ontluisterend was voor mij het bezoek dat ik bracht aan Cannes. Al mijn filmvrienden, one people vonden ze niks. Alsof ik plotseling geen filmmaker meer was. De beurs was op, partnership is voorbij, huwelijk loopt op de klippen. When you're hot, when you're not, hem is nooit recht gedaan in de zin van wat hij voor de Nederlandse film heeft betekend. Dames en heren, Pim La Parra. Nee! Ja. Is en blijft een bedenkelijk product.